Dik 51.000 inwoners had de fusiegemeente de Frieske Marren. 24 mensen haar reageerd. Oftewel, 1 op de dik 2.000 mensen. Maar het valt mij net aan. Het is iets nieuws, hè? Gemeenten die doen dit net. En dan weet ik net wat je verwacht kennen. Nee, maar als is van het leeft, maar 24 mensen, nee toch? Nee, maar die 24 hebben hun mening waar je aan kent. Maar de 24 positieve reacties zal de commissie nou aan de slag. Ik hoop dat er een paar opmerkingen mee komen natuurlijk. Dat er een paar opmerkingen toch uit de bevolking bij komt wat wij niet ontacht hier. 24 reacties dus, maar een profielskets van de nieuwe burgemeester, die is er al. Een paar punten eruit. Wij zoeken een stevige, energieke, onafhankelijke burgemeester. Iemand die er plezier in heeft op verschillende borden tegelijk te schaken. Verder is de burgemeester betrokken, benaderbaar en in staat mensen te overtuigen. Ik vond eigenlijk zelf dat wij een prima profielskets hier natuurlijk. Dus ja, alles wat er extra in komt, hebben wij mist. Oh, maar wat zei je vindt dat het profielskets al goed wie, maar waarom dan überhaupt de inspraak van de mensen? Wij hebben wie ziet net in pacht. Nee. Nou, dus er kan altijd iets uitkomen. Maar als je Ik hoop profielskets al goed wie, ja, dan zou je niet prima. zeggen, ja. Nou ja, maar dan hoeft het ook geen inspraak meer van de mensen te komen. Ja, nee, monsieur, we hebben een burgemeester. We zien een burgemeester die niet alleen nog voor de politiek is. Niet alleen nog voor de ambtelijke tarieeringen en dat soort dingen. We zien een burgemeester voor de burgers. Ja. Dus die burgers moeten daar op die of andere manier hun verhaal ook kwijt kunnen. Maar elke gemeente zal het toch zeggen dat ze een burgemeester zieken voor de burgers. Ja, maar de geen gemeente die doet het op deze manier. 20 mei worden de reacties bepraat. In september of begin oktober moet er een nieuwe burgemeester uitrollen. Zin in? Ja, zeker. Ja? Ja, Je bent nog enthousiast? ik ben altijd enthousiast. Ja, mooie gemeente.